Duizenden eilandbewoners en toeristen maken alle jaren de oertocht van Haas naar Vlieland of Skilge. Maar de prijzen van de boordkaartjes binnen de ornieren explosief toenaam, zei het stedelid Jelle Hiemstra van Friese Koers. In 2012 was het bijvoorbeeld €24. Dan weer een gezin en een lietse auto. En tot mijn schrik heb ik zelf mooi maken dit hier. Weer €210. Dat is een enorme stijging. En ik, de student, niet vorig jaar €8 betalen. Die betalen nu 26. Ja, ongenuanceerd verhaal. Ik kan het niet anders zeggen. Ik heb ook helemaal geen contact gehad met de heer Hiemstra. Ik vermoed, en we kunnen niets anders dan vermoeden, dat hij zich baseert op de steuntarieven die we ten tijde van de concurrentiestrijd met EVT hebben gevoerd. Dat hij die vergelijkt met onze, dat zijn actietarieven geweest, met onze gewone tarieven. Want daar is helemaal geen sprake van een prijsexplosie. Toeristen reageren wisselend op de prijzen van een oertocht met Doeksen naar de Waterland. Redelijk, ja. Niet voor u een reden om Niet te gaan. niet te gaan? Nee, absoluut niet. Nee. Toen er concurrentie was, toen kon het ineens wel goedkoper. Dus ik vind het wel behoorlijk duur. Het is mij opvallend is dat sinds de EVT er net meer is, en Doeksen werd de prijzen zelf kan bepalen, dat dit gebeurd is. Ja, dit is gevolg. En nu vind ik dat Jorritsma naar de staatssecretaris moet gaan en op het trom slaan en zeggen, dit kan net en moet nog iets gebeuren. We vervoeren marktconforme tarieven. Nogmaals, de overheid kijkt daarin mee. We hebben geen eigen prijsbeleid. En natuurlijk is het hartstikke leuk geweest voor de consument, hè? Het goedkope tarief. Alleen de keerzijde van die medaille was, en dat heeft EVT zelf ook ervaren, dat het niet uit kan voor dat bedrag. Is dit skeerlijk voor Doeksen? Ja, naar aanleiding van dit soort berichtgeving worden wij bedolven met negatieve Twitterberichten. En dat is gewoon kwalijk. Ik bedoel, dat verdienen we niet. We doen ons hartstikke stinkend ons best. Directeur Paul Melles is teleurgesteld dat Jelle Hiemstra net eerst contact met het bedrijf zocht had. Hij wil graag met Hiemstra om tafel om de problemen uit te praten.